Het is maandag 15 december. Dit is de Sportcast. Mij on tafel de algemeen directeur van SC Cambuur, Art de Graaf. Art, Aroune Vreed, toen scoorde Etienne Verra in de allerlaatste minuut een goal ter waarde van €74.000. En dat is een mooi bedrag. Stel je voor, winst €74.000. Wat zou je dan van? Op jullie website was het over €750.000, maar dat is 75 dagen later. Ik zou even lekker op vakantie gaan, nee. Roelof? Ja, ik ook. Vakantie. Heerlijk. Andor? Ierke onbetellen verlof. Oh, en een Iergelied. En gewoon lekker rondreizen. Ja. Heerlijk, toch? Ja. Nou ja, in elk geval hebben we er een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen wint van Sparta, maar volle belangrijker Bernd Klaverboer hoort voor de allereerste keer de 0. En Etienne Verra zit Cambuur in extremis voorbij Willem II. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Op een ei voorbij Gittel Mulders. Leidt de bal waarom. Dit wordt een grote kans voor El Alouci. El Alouci, oer. Nou, dan mij Cambuur van geluk spreken. Oh, nou dan misschien, ja! Ja! Het is Jacob Tretskov. Nou. En de 1-0 heert in de lucht. Sterker nog, op een latte. En het uitvak gaat heel los, want we zijn echt amper vergoeden in die tweede helft. Onder een minuut. En je rieden het nooit. Het is Vasilis Zagaritis. En dan is het Bamba. Nou, Bamba. Nee, oornamen het goed. Ja, daar haal je het weg. Is dit een prima paas? Wat een lekkere paas. Dit, wat een wijze dit. Nee, Hoe dan? Tony Rulke, hoe dan? Ja, wat een wilde. En zo het dan voor het eerst dit seizoen zou wijzen dat Heerenveen misschien wel de 0 houdt. Rivera bij de vastzet. Ja, eigen doelpunt. Het is toch een assist van Riva. Maxence Rivera. Is het Verra, mijn Scott, Etienne Verra. Hij doet het. Een buut, de Etienne Verra. Het is 4-0 van Cambuur. En hier aan tafel Andor Faber, Roelof de Vries en nogmaals de algemeen directeur van Cambuur, Art de Graaf. Nogmaals welkom, mannen. Ja, als het een beetje emotioneel wordt, Andor, dan slaat die stem hoor, hè? Ja, ik heb vervolgens hier stemcoaching inboekt, want die laatste 10 minuten, de wedstrijd wordt bij mij altijd 10 minuten te lang. Ja, nou goed, dat is wel mooi. Art, als je er bent, een Cambuurgast. Weer een Cambuurgast, dat hier is al een beetje onkundig, hè? Nou ja, ik zoek mijn beste voor de wan. En daar wist daarin had ik ergens mijn best voor doch. Hij heeft ervoor gestreden, hoor. Hij heeft ervoor gestreden, hè? Ja, want Art, die €74.000, heeft die al oermaken naar Pieter Kooi? Nou, die komt de club zeker ten goede. We hebben ook met topsport te maken. Dus als er gepresteerd wordt, dan moet er ook vaak wat afgerekend worden. Dus het is niet allemaal feest. Er vloeit natuurlijk ook een stukje terug naar wat premies naar spelers en trainers die daar recht op hebben. En de rest vloeit de exploitatie in. En als dat aan het eind van het seizoen goed is, ja, dan kan je daar weer de dingen mee doen die je moet doen. Ja, wat bloot er dan oer van die €74.000 uit al die premies er al? Oh, dat weet ik niet, joh. Geef ongeveer? Nou, dat zal wel €50.000 zijn of zo. Dat denk ik. En is het nou echt fijn of is het een druppel op een gloeiende plaat bij Cambuur? Nee, dat is fijn. Ja, dat is fijn. Eén, omdat je gewoon iets tastbaars pakt. Hè. Ik denk dat het recht doet aan dit seizoen, dat je aan je prestaties, dat je zo'n prijs pakt. Al heb je niet officieel het schild, hè, maar wel de play-off plek en het geld. Het is gewoon een bekroning, denk ik, op de eerste helft van het seizoen. En het geld is natuurlijk fijn. Je kan het ook niet hebben. Ja, dat is hartstikke fijn. Zeker. Jongens, ben we er al aan tafel, Roelof? De stellingen? Ja? Zullen we het wel, jongens? De eerste die is van Art. Ik sliep de laatste tijd weer een stuk beter. Mijn tank om Pieter Kooi. Nee. Roelof, Heerenveen is komende waas je favoriet in de bekerwedstrijd in Feyenoord. Nee. Andor, hij ontkent het zelf, maar Ismaël Baouf gaat gewoon naar Lille. Net in de winterstop. Oké, net in de winter. Voorlopig net. Roelof, de facet van Maxence Rivera op de eigen goal van Bakary, die tel ik als een officiële assist. Nee. Art, Takamier, Groot Cambuur West, Zwarte Sivers. Ja. En Andor, de overwinning op Willem II, wie dik verzinnen. Als er Ian Dik van al hellers dan ja. Ja, echt? Ja, ik vond Cambuur wel de betere ploeg. Betere Goed, kansen. eigenlijk alle kanten op. Bij Willem II had ik wel een paar goede kansen aan. Kopbal in de eerste helft op de lotte. Maar als je over het generaal zorgt, dan vind ik dat Cambuur de beste kansen had. Balk, 1 op 1 met de keeper. Rulke, 1 op 1 met de keeper. Diemers nog een vrije shitkans van de 16. Daar zette Willem II wel wat zien hoor, maar net Savolle zulke grote kansen. Dus ik vond over het algemeen
vond ik Cambuur de betere. Ja, Art, daar zie je op de tribune in het Koning Willem II stadion. Ik denk, nooit Gerald? Nee hoor, nee, ik zat naast Siert en naast Jan Leegstra. Er waren wat dames mee van de club, collega's die daar de hele horeca eens onderzocht hebben. Dus van een heel ploegje van Lars uiteraard. Nou ja, een heel ploegje Cambuur mensen waar je bij elkaar zit tussen in het hol van de leeuw. Het grappige was, onze dochter was er ook met een groep vriendinnen. Vanwege wat lijntjes met de assistent van Willem II, Pascal Diener. Die komt bij mij uit het dorp. Dus ja, dat was op zich. Die zagen mij 3 meter de lucht in vliegen en bij dat doelpunt. Terwijl zij wat voorzichtig voor zich uit zaten te kijken en te juichen. Dus dat was een mooi moment. Nee, ja, ik ben het met Andor wel eens. Ik vind het ook, het had ook gelijk kunnen worden. Maar uiteindelijk is het niet raar dat wij deze wedstrijd gewonnen hebben. Maar ontzit er dan een explosie van geluk? Hoe shot dat eruit op die tribune? Nou, het viel samen met het doelpunt van Rode JC. De 2-3. Dat je denkt, in één keer maken wij 0-1. Dus dat komt allemaal bij elkaar. Ja, dat kan je niet ontkennen dat dat even een vreugdemoment van je welst is. Dan denk ik kassa. Nee, dat dacht hij niet gelijk. Nee, maar gewoon het feit dat je 3 punten uitloopt op de nummer 3, in dit geval de Graafschap. Dat is het eerste waar ik aan denk. Want het had ook 4 punten kunnen worden. Als je daar met 1-0 verliest en de Graafschap wint. Ja, dan zo dicht ligt het bij elkaar. En nu ga je in één keer naar 10 punten. Dat vervolgens ook dat hele ritje erachteraan komt, is prachtig. Maar ik kijk eerst naar het sportieve. Dit kind toch net meer mis. 10 punten voor op de Graafschap. Willem II, 6 op 15 punten. Die horen ploegen binnen heel wisselvallig. Matte dus nog meer dan 10 punten goed, meidje. Dit maak je hem toch net meer uit handen, Jan? Nee, het is seriant, dat is duidelijk. En daarom is deze ook zo belangrijk dat je nu die 10 punten pakt. Je hebt vrijdag nog MVV en dan begin je in januari met Emma uit en Den Haag uit. En Jong PSV uit met 1 thuiswedstrijd tussendoor. Dat is best wel een stevige maand januari. Als je daar ook goed doorheen komt, dan moet je gewoon echt de boel gaan voorbereiden. Want dan... Ja, je maakt je denk ik altijd 2 plannen. Een plan KKD, plan Eredivisie. Maar ik heb nou wel iets meer tijd naar dat plan Eredivisie? Ja, nou, we maken altijd 2 plannen. Ik vind dat je alle scenario's ten alle tijden moet voorbereiden. Totdat het zeker is. En dat is ook niet zo ingewikkeld hoor. Want het is niet dat je daar nou heel veel verschil in hebt. Alleen als je naar de Eredivisie gaat, dan krijg je met hele andere mediagelden te maken. En die kennen wij niet, want het contract is afgelopen zomer ingegaan. Ja, dat hebben wij nog niet meegemaakt. Dus dat zijn serieuze andere getallen. Dus daar kan je wat makkelijker mee rekenen. Ja, want dan zoom je hem van 1 miljoen plus minus naar 3 miljoen. Ja. Dus en verder, je gaat in de sponsoring flinke slagen maken. Niet alleen met je eigen sponsoring, maar ook met collectieve sponsoring vanuit de ECV. Ja, daar komen wat getallen op je afrollen die wij nu niet gewoon zijn. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Maar evengoed maken we een KKD of keukenkampioen divisie scenario. Want je moet overal voorbereid zijn. En ook dan zullen wij, als dat wel zou gebeuren, moet je ook gewoon te weerstaan. Je ontkomt er haast net om, hè? Want als de algemeen directeur van Cambuur aan tafel zit, dan gaat het altijd door Yield. Ja, hoe kan dat nou, hè? Ja, hoe kan dat nou? Net altijd, maar wel vaak. De oranje jaren, de financiële situatie bij Cambuur, is dat wel relevant? Nou ja, wat ook relevant is misschien wel of Ismaël Bouf naar Lille tagiet, wat nevens de Franse media gaat hij daarheen. Eerst even jaren naar Bouf zelf. This week we saw some rumors about Lille and Ismail, the club of Isham. He's laughing again. What's happening with Lille and Ismail Bouf? Can you tell us? A lot of people say to me Lille, but me also I don't know when it's happened. But it's not true. For me, I don't know nothing. If I know, I say directly to the coach. But no, it's a fake rumors. But yeah. Fake rumors. Maar ja, goed. Het zullen toch wel ergens wel komen, daar in Frankrijk? Ik heb geen idee. Wij hebben geen contact met die club over hem gehad. Wat wel bekend is dat natuurlijk veel clubs hem volgen. En daar zal ongetwijfeld ook in Frankrijk en wellicht ook Lille tussen zitten. Daar kun je niet omheen. Als ik zie wat er elke week bij onze thuiswedstrijden op de scoutingslijsten staan. Die zullen niet voor niks komen, lijkt mij. En dat nemen is ze ook clubs? Ja, dat geldt van alle Nederlandse topclubs tot aan Duitse Bundesliga-clubs, tot aan Franse clubs, Italiaanse clubs. Ik bedoel, we vorig jaar natuurlijk ook Brian Nieling verkocht aan Modena. Dus in Italië kom je ook wel op de kaart te staan. Er zijn wel clubs die je dan in de gaten gaan houden. Ja, dat kijkt ook naar Ismaël en ook naar Oscar. Maar zij ze er net bij voor waar ze komen, hè? Nee, het kan zijn dat Lars heeft natuurlijk wel veel contact met de agent van die spelers. Dat die agenten wat meer weten van, joh, er komt nu eens een club kijken. Maar verder weten we dat anders niet. Maar ja, als je deze prestaties levert en
en zo in de media komt, wereldkampioen wordt met onder 20. Ja, daar kan je natuurlijk niet omheen dat daar interesse voor is. En Sander van der Heijden zie je een paar weken geleden aan deze tafel. En die zei van, nou ja, Baouf die is dan wel 5, misschien wel 6 miljoen euro wurg. Ja, Do heeft natuurlijk een commerciële achtergrond. Dat is natuurlijk een schijntje. Nou, nee, daar kan geen de beste wil van de wereld niks over zeggen, want ik weet het niet. Uiteindelijk gaat de markt dat bepalen. Ik denk wel dat als hij naar het buitenland gaat, lees Frankrijk, dat daar wat meer voor wordt betaald dan dat hij in Nederland een stap maakt naar een topclub. Ik weet ook niet wat hij zelf wil. Dat zal allemaal moeten blijken. Het liefst promoveren wij met hem. En gaan wij een jaar met hem de Eredivisie in. En gaat hij dan? Want hij heeft gewoon nog 3 jaar contract na dit seizoen. Dus alleen, ja, we kennen allemaal de dynamiek in het voetbal. En daar speelt ook zo'n jongen zelf en zijn gevolgen een belangrijke rol in. Dat moet gewoon afwachten. Ja, maar in principe kun je een vreetje wat je hem willen. Ja, tuurlijk. Alleen er zijn natuurlijk wel een soort van vergelijkbare spelers op dit niveau die stappen maken. Dus je kan wel vragen wat je wil, maar dan kan je wel eens bedrogen uitkomen. Maar zitten we maar 4, 6 miljoen onderheen gekant? Ik hoop dat dat realistisch is. Nee, ja. Wat ik zelf? Ik denk dat het te heeg is. Ja, vis tegen. Ja, Ja. nee, oké. Ik zit wat te denken trouwens. Ik zie het in de auto waarom. En ik ben natuurlijk een beetje jonger als de Stoop is, als dat Aard is. Maar ik zie het ding. Ik heb Jaap Stam kan met mij maken. Maar ik denk dat Baouf de beste verdediger is die het ooit bij Cambuur spelen had. Jaap Stam, die spelen eerst rechtsback. Die werd het eerste jaar alleen maar verrot gewoon op de Oosttribune, omdat die samen meer spelen. Dus ik denk dat de herinneringen van de gemiddelde Cambuur-supporter Jaap Stam dat die zo heel bijzonder is. Die maken pas daarna via Zwolle natuurlijk de grotere stappen. En Willem II. Hij kwam van Zwolle, Ja, die ja, naar ja, precies, Cambuur, ja, naar Willem ja, II en toen PSV. Maar goed, Ja, je moet- Henk de Jong zei het altijd, op deze leeftijd. Hè? Je moet ook kijken en even los van wat voor plak er nu aan komt te hangen. Maar je hebt het over een transfersom, dat is 1. Alleen meer dan toen is natuurlijk een element aan toegevoegd. En dat zijn wel de welbekende doorverkooppercentages. Dus totaal gaat zo'n speler maar zo een enorme som geld opleveren. Dat hoeft dan niet per se een initiële transfersom te zijn. Maar wel als zo'n jongen later stappen gaat maken. En wat voor... Kijk nou naar Brian Nieling. Die speelt bij Modena, staat in de top van de Serie B. Ik geloof 6e, maar wel 1 punt van een promotieplek af. Doet het geweldig daar, speelt daar, scoort daar. Ja, die gaat een stap maken. Daar kan je bijna donder op En zeggen. wat is dan het trofee-percentage wat je bedongen hebben? Nou, ik weet het niet uit mijn hoofd, maar het zal ergens tussen 10 en 15% zijn. Ik denk dat de algemeen directeur dat exact weet. Nou, weet ik echt niet allemaal precies uit mijn hoofd. Nee, Kijk naar PEC Zwolle. Kijk naar PEC Zwolle. Sepp van den Berg. Die is van Zwolle naar Liverpool gegaan. Liverpool, ja. En nu naar Keulen. Hè? Daar leeft Zwolle dit seizoen van. Hè? Want als je het hebt over geld en over financiën. Ik zag toevallig de jaarrekening van Zwolle voorbij komen. Ja, daar zit Sepp van den Berg in die hele club op dit moment overeind houdt. Dat is natuurlijk fantastisch dat dat soort stappen gemaakt zijn daar. Ja, daar gaan wij nu ook gelukkig aan ruiken. Aan dat soort... Mijn tank om Baouf schreeuw je hem, tak hem hier gewoon zwarte cijfers. En hij krijgt ook gewoon gelijk bij die stelling. Ja, precies. Ja, Zo is het. Dat wie net je begrutte wel een verlies. Ja, maar als ik hier een stelling krijg volgend jaar, ik zeg nee, dat is niet heel erg... Dat kan ik net. dat is Dat- Ambitieloos. Ik kan wel wat ja zeggen, het kan niet lukken. Maar ik vind dat je er altijd voor moet gaan. Dat hebben we bij Cambuur in al die jaren altijd gedaan. Altijd gekoerst op zwarte cijfers. Alleen ja, dat het nu even allemaal anders is en moeilijker is, dat klopt. Maar ja, inderdaad, we hebben wel waarde op het veld staan. En als er wat gebeurt, ja, dan gaat het wel meteen in andere getallen dan een aantal jaar geleden waar ik over 2 ton of 3 ton had. Ja, het zijn nu andere maatstaven geworden. En dat is mooi. Want dat hebben we wel met z'n allen afgedwongen. Roelof, we hebben het meest content mooi. De 0 van Klaverboer. Eindelijk weer een assist van Maxence Rivera. Het eerste doelpunt van Zagaritis of de 3 punten? 3 punten. Ja, Ja. toch wel hè? Wie net? Dat is wel heel nederig, vond ik, hè? Ja, want het zit natuurlijk heel dicht bij elkaar daar. Hè. En op dit moment is het in die plak zand onder maar 15 is eigenlijk een beetje van verliezen. En als die krijgt boven een degradatiestreep of zelfs op de degradatieplak. En als je wint, dan ga je niet naar Europa in. Dus dat zit het op dit moment bij elkaar. Maar het ziet er maar bij RVM meer in dat ze het laatste natuurlijk net echt meer in de swing zitten. Ja, AZ weer natuurlijk heel goed voetbal, maar dan werd het wat minder. Dus die Zwolle en PSV. ja, en dan hien ze dit ik wel even lekker neder. En wat ik wel redelijk bizar vind, is dat ze eigenlijk helemaal net zo goed voetballen. Ik voel het misschien zelfs een van de mindere wedstrijden van dit seizoen, in de zin van onder de bal. Hè, de pas door de 2-0 wie en de tweede helft en hij toen, ja, Sparta. Maar ik vind Sparta helemaal net bijzonder. Nou, die betekent heel slordig, van beide kanten. Ja,
En dus dan is dat extra lekker dat je weer eens een keer een uitwedstrijd winnen. Hè, want dit weer nog maar de tweede uitwinning dit kalenderjaar. Januari wie NAC Breda Telstar uit. Daar wie ik bij toevallig bij NAC, dat wie in januari. Zo best En dit wie- overmaand verder. Weer overmaand verder en Heerenveen pakt weer de strijdpunten. Maar Vreedmeister werd naar Heracles. Ja, dan wordt Ik weer ben wezen naar Feyenoord. Sneu is het inmiddels. Ja. Ja. Volgende ronde beker en 3 puntjes, 2 uitwoningen. Nee, ja, goed. Het is ik denk dat vooral qua druk, dat het wel heel lekker is dat ze nou de winterstop... Wat stel dat ze die wedstrijd bij Heracles verliezen en Feyenoord doet. Dat kent natuurlijk beide heel, dat kent natuurlijk heel erg. Dan haal je deze 3 punten in elk geval bij en dan, nou ja, dat is wel een hele belangrijke. Ja, ik ben in die pas rond en daar hing je dan al die foto's van alle trainers die het in het verliezen echt bij Sparta werken. Hè. En wat mij dan opvalt, een heel soort bij een Cambuur en maar een Heerenveen verliezen. Zo'n trainers van Sparta mij een Cambuur of Cambuur Heerenveen verliezen. een quizvraag? Ja, eventjes jongens. Jan Ja, eventjes, even testen jongens. Sorry? Jan Evers, Jan Eversen, ja. Frits Korbach. Frits Korbach. Die wil heel kwaad bij Sparta trouwens. Ja, die Wie dat kregen in net- training of zo? Een epilepsieaanval kreeg hij daar nevens mij toe. Foukeboy. Fouke Boy, Rob Baan? Ja. Rob Baan, Hamburger. Hamburger. Zeker jongen, goed bezig Zullen we jongens. zo even Ja. doen? Ja, Nog 2. ja, nog iemand in Heerenveen verliezen. Water zelfs kampioen. Bij Heerenveen? Ja. Nee, wat kampioen. En Heerenveen was nooit kampioen. Wat kampioen bij Ja. Sparta. Alex Pastoor. Je bedoelt hoofdtrainer. Ja, Ja. oké, is assistent-trainer. Ja, Ja. oké. Ja. En dan heb ik nog Fouke Boy. Ja, die Ja, die had zei wel. die Oh, al. die Nee, zei zei die die al. al. Gaan we Oké. blijven. gaan we Gert niet- Kruis. Gert sorry. Kruis, die hier Gert nog Kruis. even- Ja, Gert Kruis. Ja. Hoe kun je die nou vergeten? Ja. Gert Kruis. Goed jongens. En wat voest trouwens van Ben Klaverboer? Uitstekend. Uitstekend. Hier in de redding. Hij lijkt gewoon achter boeten goal. Ja. Achter de lijn. Kan weer weer om. En hij komt weer weer om. Ja. En hij tikt die bal nog uit de goal. Hij wie zelf Knappe weg te redding. schroeven. Ja, Even terecht. jaren naar Ben Klaverboer. Nou ja, de beste keeper. En als er een spits bent en de scoort niks, dan giet dat volgens mij... dan wordt dat een ding voor jezelf en dan wordt ze gewoon scoren. En als keeper is dat een 0 horen. En het is net een ontzettend belangrijke statistiek. Want als wedstrijd winst, dan is het prima. Maar dat was gewoon een 0 horen, heel simpel. Ja. En dat net alleen nog. Dat was echt betieten gewoon belangrijk wezen. En die ploegen doorheen slepen. En dat heeft vooral in de beginfase echt die in. Hè? Maar die vrije trap van Baas op een Lotte. Maar die rebound. Ja, dat was een fotomomentje. Slangenmees, moest even achter de peelwijk komen. Ja, klopt. Ja, nee, dat is lekker. Dus hoe Jos nog wel weer om op die eigen prestatie, Joert? Goed. Tevreden. Tevreden? Zeker. En dan is de nul is dan nog echt een extra kers op de taart. Ja, die is wel heel lekker. Een hele grote kers. Een kers van Bernd Weet je Klaverboer. wat ik mooi vind aan hem? Nou? Ik heb het idee dat er echt, het is een beetje clichématig al misschien, maar er zit een goede kop op. Oh, er zit een goede kop op. Dat is wel cliché, Snap je? Ja. Maar Shot is een goede keeper, daar begint het mee. Ja. Hij had al een PKC litten. Maar ik denk dat hij gewoon goed in de kop stekt en dat hij wel intelligent is, maar ik wel weet hoe het werkt in de wereld en dat hij wel bespraakt is. Dat helpt ik al hier, denk ik, in de rest van zijn carrière. Ik denk dat Heel hij daar, realistisch. realistisch. Dat is een goeie uit. De down eerste to reactie earth. wie van Bistek Blied bij de nul. Hij zei ja, ben ik van dat gezeik. Ja. Dat is Ja. de Ja. allereerste reactie. Maar dat is op zich logisch dat hij zo reageert. Ja, Dus, hem- ja, Hoe oud is hij? 19. Ja, precies. Van keeper is dat wel... Ja. Kun je nog lang mee? Ja, zeker. Nou goed, we hebben hem toch een beetje op scherp gezet. Want verleden weekend zijn we van hij had Nou, nog net een kapot punt pakt. maken. Ja. Hij had net een punt pakt voor Heerenveen. En nou heeft hij toch echt Sjen dat hij een goede doelman is. Maar goed, ik de Sivekes eventjes erbij pakt. Want Heerenveen had nou 8 punten pakt in uitwedstrijden. Dat is nou 1 punt meer als verleden seizoen in alle uitwedstrijden. Robin Velman voor president. Hè? Ja, bij daar hing het de vlaag uit. Nee, ja, maar ja, het is natuurlijk een beetje een bijzonder seizoen. Want je hebt toch heel erg het gevoel van te groot voor het servet, te klein voor het tafellaken. Hè? Dus Mooi. het kind aan de ene kant. En goed, hè? Want, En nee, goed. Ja. Meestal is er altijd wel een verhaspeling. Maar dit weer niet keer goed. Ik had toevallig dus van hem nog opzag. Oh, ja. Ik was vast bezig met een artikeltje, toen had ik hem opschreven. Maar toen, dus Heerenveen kind dus tol de tretje worden. Maar wel het gevoel, er zit meer in. Hè? Meerveld, goede voetballer, Vente, goede spits. Maas Willemsen, dat zit achterin heel erg goed. Voor overeen, super belangrijk. Trensko scoort langzamerhand steeds meer als Rosboeten of als, noem het zien, zoals de laatste wedstrijd. Er zit wel wat meer in dan dit. En ze staan nou dan jochende.
Is er nog achter de helft, 10 misschien. Maar je hebt het gevoel van, die play-offs zijn makkelijk haalbaar. En dan is er in die play-offs misschien ik wil wat meer mogelijk dan wat is er raar? Ja, net de hut van Stapelrinnen, toch? Nee, maar daar zit het dus tussenin. Je kunt de stretch in de fiets eindigen. Ja. Dan denk ik van oké. Maar ik vind dat Europees voetbal dus haalbaar is. En daartussenin is eigenlijk alles Nou, realistisch. play-offs Europees voetbal. Dat Nee, is ik vind natuurlijk wel Europees een voetbal. verhaal. Ik vind Europees voetbal. Als je de play-offs helly, beetje zo bent een strakje in je wedstrijd. En dan weet je, het zijn wedstrijden op zich. Ja. En jongens, wacht even. Linde, hè, assistje. Linde, assistje. Ja. Matig was hij, Linde. Ja? Ja. Het hem net in de basis spelen? Want Brouwers wie net helemaal fit. Wie net helemaal ook zo fris. Wie net helemaal fit uit de wedstrijd kwam van PSV. En dit wie meer uit Vaszorg. Maar jongens, ik mag je hem onderbreken. Oh, jee. Want, ja, Art, het is zover hoor. Kom maar jongens. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de grote vraag. Hè. Waar hing het er onder de telefoon? We moeten vragen stellen, Art. En die worden alleen nog beantwoorden met ja of met nee. En onder de eer, Art, wat is de eerste vraag voor de mystery guest? Bent u een man? Oh, hij is een man. Ja. Heeft u een Cambuur verleden? Ja. Nou, Hij weet het zelf net. nee. Hij denkt er net maar heel zo'n goede gevoelens om waarom, denk ik. Kom je jou uit Friesland? Ja, hij komt uit Friesland. Oké, Friespraat. Art? Heb je de afgelopen 10 jaar bij Cambuur gevoetbald? Nee. Het is allemaal wel een beetje... Nee, Ja, wel een beetje twijfelachtig. Het is twijfelachtig. Ik denk dat ik het weet al. Ja? Ja. Nou, Mag ik het als... Ja. als het denkt dat zo het wist. Gaan we hier te maken? Mag ik Geert Arend Roda? Ja, natuurlijk. Gewoon een contract doen we Cambuur natuurlijk. Mag je een minuut spelen? Dan snap ik ook alle halve jaar. Ja, snap ik. Ja. Daarop dacht ik hey. Ja, Geert Arend, welkom. Lekker man. Excelsior Sluis. dankjewel. Ja, Tjimwurg trainer van Excelsior Maasluis. En de Wennesdek in Rotterdam, toch? Schiedam. Ja. Schiedam, excuus. Maar hij staat de wedstrijd Sparta-Heerenveen een beetje volgen? Nee, nog te weinig. Dus die zal ik zo meteen nog even terugzien. Want ik moest juist natuurlijk naar Ajax. Ajax Feyenoord. Want ja, wij spelen weer eens iets in Ajax. Dus ik moest even een goed beeld krijgen van de community-standen. Nou ja, dat zit altijd in, hè? Want Ajax die zit helemaal in de flow, hè? Hij is beter een Peer Wiekelien treffen, kind. Ja, dat zoals het altijd zijn, hè? Dat wij ze weer op het verkeerde moment treffen. Ja, die ze winnen van Fortuna, van Karabach en ook van Feyenoord. Wat is die indruk van Ajax? Waar lezen de zwakke plekken? Nou ja, ik weet net dat die wedstrijd van Justus is maar een heel waardevol is voor u. Omdat de Ajax wel heel erg leeg gaat verdedigen weer. Dus ik weet net dat zij dat ze nu zeker doorgaan. Maar ja, het is een ploeg met heel veel kwaliteit. Zeker ten opzichte van u. Maar uiteindelijk binnen ik ook weer jonge jongens. Dus we hopen dat ze u een beetje onderschatten. En dat we lang in de wedstrijd kunnen blowen. Ja, want wat is dan het plan dat het betocht heeft? Ja, ik ken natuurlijk net al alles prijs. Nee, maar ze luisteren je toch net maar. Ik denk zo werkelijk dat Fred Grim, de podcast jet van Omroep Friesland... Ik zou ook als ik Grim heeft een verleden toch heel lang in. Dus die zal een hoop op de hichte worden van alles. Dus, groot geworden in Westeinde, hè, Fred Grim. wat zei je dus? Groot geworden in Westeinde, Lielauwe, dus Fred Grim. Dus Oh ja? wat dat betreft, Ja, daarom. Oké, Dus, oké. Nee, joh, we proberen gewoon zo lang als mogelijk in de wedstrijd te blowen. En dan daarbij proberen we onze kansjes te pakken. En nou ja, hoe je dat zal rennen, dat zal worden. Ja, en waar is de gevaarlijkste speler van Excelsior Maasluis? Ja, maar wij hebben meerdere wapens. Dus dat is... Meerdere wapens. Zo. En als het echt maakt, dan doet ze zelf in de kwarte broek ook nog even horen. Ja, nou, dan moet het wel heel raar gaan, moet ik zeggen. Hoe zit het met die ambities, Geert Arend? Want hij is natuurlijk assistent was bij RKC. No wol op eigen forten, maar in niveautje leger. Hast nog ambities om in het betellen voetbal weer om te keren? Ja, zeker. Ik zit boordevol ambities. Dus uiteindelijk, nou klinkt een beetje cliché, maar wil ik de best mogelijke trainer worden die ik ken. En nou ja, daar heb je wat stappen bij. En dit is hier een mooie vervolgstap naar mijn assistentenrol bij RKC. Om nou weer hoofdtrainer te wijzen in de 12e divisie. Dus wat dat betreft, maatje weer zo'n ontwikkelingsstapjes rustig en gestaag. Ja, hij staat trouwens een Fabielt als trainer. Waar is die Fabielt? Nou ja, ik heb natuurlijk best wel wat trainers gehad in mijn carrière. En daarbij hebben proberen van elke trainer wel wat dingen mee te nemen die aanspreken. Of dingen juist te little is het die wat minder aanspreken. Dus ik heb net echt in je voorbeeld hoor.
Nee, maar neem eens een voorbeeld wat je dan neemt van een bepaalde trainer. Paul Simonis bijvoorbeeld heb ik intensief mee gewerkt bij Sparta. Hoe hij mij de jongens omging en daarbij een team probeerde te bouwen. Dat vond ik toen wel van onder de indruk, moet ik eerlijk zeggen. Trainers in betellen voetbal, Pastori had dit een goed plan richting de wedstrijden. Van Beek hier natuurlijk geweldige kwaliteit in destijds, Safit. Heb een ploeg ik nog nooit zien. Dus ja, je hebt een hoop trainers die wel wat goeds mij nog wat hebben. Ik dacht Trond Solid neemt ik nog. Maar... Wie Trond? Trond Solid. Ja, zeker. Maar natuurlijk weer een prima trainer. En vooral richting gameplans. Hè? Precies. En echt wel een aantal dingen die ik nog nooit jet hier. Dus dat is best wel interessant. Ja. Heerenveen wint deze week van Feyenoord. Jim winnen van Ajax. Wil je hem dan Heerenveen al in de volgende ronde of even wacht je en Heerenveen in de finale? Ja, ja, prima joh. Heerenveen mij daarna wel. Ja? Oké. Hey, een heel soort succes in Ajax. Ja, super. Dank je. Hartstikke leuk dat je in de studio dat je er even bij bent. Jo, hoi. Succes nog. Hoi. Dank je. Art, scammers die wolles. Elke keer als er een financiële te backsetter is, dan mag we de telefoon pakken en we met Pieter Kooi bellen. Nou, ik hoop dat we die periode snel achter ons kunnen laten. Dat is duidelijk, ja. Het is allemaal wel te herleiden. Hè. Dus een groot project hebben we gedaan de afgelopen jaren. Wat uitstekend geslaagd is. Wij ben dat te mogen zeggen. Ja. Prachtig stadion geworden waar de club de komende tientallen jaren fantastisch in kan verblijven en in kan groeien. Dat snap ik, maar hij hem eigenlijk een te grote broek onlutsen. Want ja, als je die eerlijkse lessen hebben van 2,5 miljoen, ja, dat is natuurlijk een enorme zwaard van Damocles wat boven de holle hingt. Nee, zeker. Je kan heel snel de conclusie trekken dat we op dit moment wel wat overgefinancierd zijn. Hè. Al wel vaker gezegd, we hebben de hele financiering aangetrokken. Gemeente, Pieter Kooi. Dat casco daar er nog bij, dus dat is eigenlijk al heel lang bekend. Alleen er zijn nog wel een aantal overschrijdingen geweest die ons nu pijn doen. Dat is 1 overschrijding in de bouw. Om maar 1 voorbeeld te noemen, er zou een gebiedsweken ook komen. We hebben bij de gemeente 5 plus 1 miljoen gevraagd. 1 miljoen Even voor tussen de een WKO. Warmte-koude opslag, dus de verwarming en de koeling in het gebouw, maar ook voor de veldverwarming. Nou, die 1 miljoen was voor de WKO bedoeld. Ja, dat was eigenlijk allemaal al in kan en kruik ook. En dat is gewoon afgeblazen. Daarna hebben we dat zelf moeten ontwikkelen. Ja, dat heeft nu, ik denk, 2,1, 2,2 miljoen euro gekost. Ja, dat financieren Dus in steeds van plus 1 is het nou min 2. Precies. Dus dat zijn dingen die doen gewoon pijn. Ja, je moet dat wel maken. Je kan niet zeggen, we laten dat wel even liggen en we gaan met de jas aanwerken de komende jaren. Dus ja, dat zijn wel dingen die pijn gedaan hebben. En dan heb je nog het afgelopen seizoen waarin we 2 stadions in gebruik hadden. Met alle kosten, met name aan het Kooistadion, om daar te kunnen spelen. Ja, dat heeft wel even flink pijn gedaan. En dat is natuurlijk ook vervelend om dan dat continu te moeten oplossen. En het is fantastisch dat Pieter ons daarmee helpt. We doen heel veel met hem samen. Hè. Dus het is ook niet alleen maar de telefoon pakken. Er wordt wekelijks gesproken over zaken. Alleen ja, op een gegeven moment komt er iets uit, een momentum, dat er iets is, ja, dan ga je met elkaar daarover in gesprek. En nogmaals, ik hoop dat we daar snel doorheen zijn en als club helemaal zelf de poten eronder hebben staan, om het zo te zeggen. Ja, want Rutte schuldenlast, toch komt er in alle gedachten, tenminste dat het Laslan Boy zijn Andor, wel een nijspeler. Nou ja, Cambuur wil hem versterken, maar je noemen Sijs, nou Daan Visser definitief voor de rest van het seizoen net die zetbaar is. Maar is daar dan wel yield voor? Ja, dat vreeg ik me hoor. Nou, komt dat goed uit. Art. Nou, in feite niet, hè, want we hebben geen budget. Maar ja, in het voetbal kan je wel budget maken. Hè. Er kunnen ook jongens weggaan die een andere club zoeken. Dan laten ze weer een salaris achter. Nou, dan zou je dat kunnen invullen. Je kan ook ondersteuning krijgen. Hè. We spreken ook over het sportieve met Pieter. Nou, zo moet je dan een plaatje compleet maken. Dus het is nooit. Dus ik heb al eens vaker gedacht, in al die jaren in december, nou, wij gaan in januari niks doen, want er is geen budget. En als je dan eind januari de selectie kijkt, dat je denkt, hoe is dit mogelijk? We zijn toch op 2 of 3 plekken gewijzigd. Dat kan zijn door huur, kan zijn door iemand die vertrekt. Dat kan zijn, dus dat kan je niet uitsluiten. Daarom moet Lars met zijn scoutingsteam ook altijd geprepareerd zijn om te kijken van, joh, als we wat kunnen, wat zijn dan de mogelijkheden? En zo gebeurt dat nu ook. En nogmaals, ja, er zijn ook jongens die hebben hun vertrekwens aangekondigd. Nou, daar kan maar zo wat gebeuren. En dan heb je in één keer weer ruimte. Ja, Nicky Soeren, die heeft dus zijn vertrekwens onkundige. Ja.
Ja, nou ja, die viel overigens uitstekend in vrijdag. Door de blessure van Jochem Nap. Maar geef wel aan dat we op die plek wel kwetsbaar zijn. Dus als er wat gebeurt, dan zal dat ongetwijfeld op die positie zijn. Ja, dus zij is jongens, dat is meer fout. Dat is dan iets wat jij Was gehoord het hebt, een maar slip of de tong? Nee, ik doelde op Nicky. Nee, maar Alleen ik het bedoelde, Nicky, oké. er kunnen best meer dingetjes gebeuren. Zo gaat het in het voetbal. Jongens die verhuurd willen worden of die... ja, dat kan. Dat kan ik nu niet zeggen, maar ik weet van Nicky dat hij dit heeft aangegeven. Al moet ik zeggen, nogmaals, die viel uitstekend in vrijdag. En, maar dat Ja, maar een blessure van Daan Visser kent ik samen zo wezen. Dat kan bizar uit van dat je het net terug. Precies. Nou ja, kan nu ook dat niet. zullen van als je Soeren, die zal alleen nog voortgaan als er een vervanger komen kan. Ja, het is ook even afhankelijk van wat er uit de diagnose van Jochem komt. Het was volgens mij een tik. Dus normaal gesproken Jochem Nap herstelt dat wel. Maar dat zullen we moeten afwachten. Want ja, als die ook wegvalt, dan wordt het wel heel dun daar. Maar Ja, en dan is het al een namme, toch? Of nog geen namme, maar nee, dat is nog niet geen namen. geval. Daar had laatst een boeteloze nummer 6 bij hem West. Zo. Bij de club Sjoen. Geen Zweed trouwens. Geen Zweed? Ja, nee, het schijnt geen Scandinavië te wezen. Oh, helemaal geen Scandinaviër. Nee. Hoe komt hij dan weer? Ja, dat weet ik dus net. Oh. Ja, maar dat misschien weer het Misschien weer het Arthur. Ik denk dat altijd wel wit. Ja. En die gaat het nou vertellen. Ik zou dat in de basis best kunnen weten, maar het is volgens mij niet aan mij om dat hier te delen. Want wij krijgen door het seizoen veel spelers op bezoek. En ik ga je vertellen, niet allemaal halen uiteindelijk de eindstreep. Maar dat is wel een enorme stap die we gezet hebben. Ook met het aantrekken van Lars en het uitbreiden van het scoutingsteam. Dat wij al in een veel eerder stadium jongens kennis laten maken met de club. En dan moet je ook nog maar kijken of dat haalbaar is. Want ook die clubs waar die jongens spelen hebben dan weer te maken met blessures of transfers. Dus of dat allemaal lukt, weet je niet. Maar je bent wel aan het voorinvesteren in zulke contacten. Maar als een speler bij de club op bezoek komt, dan is het meestal wel in het laatste vergevorderd stadium. Dat zou kunnen. Wij zijn dan wel overtuigd, anders laten we hem niet komen. Zo'n jongen wil je dan overtuigen, maar dan ben je wel afhankelijk van of dat ook lukt, ja of nee. En dat weet ik op dit moment echt niet. Alleen het feit is wel dat we op die positie dun zijn. Nou, als je hem gewoon naar je stadion shell te kennen en de verwarming door het ek, begreep ik nou dan ben je al gauw om, toch? Het is een dwarf, maar hij zult het Nee, maar zo hebben we ook op naar de begrutting, dat ik zo al aanmaken. Zo hebben we, nou, daar kijken die jongens vaak niet naar, Rolf, hoor. Maar, maar zo hebben we op een regenachtige zondagmorgen ook Ismaël Bouf ontvangen. Na een nederlaag tegen Dordrecht. Ja, die komt toch uit België naar Leeuwarden gereden. En is ook toch na een uur, 1,5 uur met Lars en met Henk en met Ruben de Jong wel enthousiast en overtuigd van ja, maar hier zie ik mijzelf spelen. Dit project staat mij aan. Dus dat stadion, dat heeft natuurlijk wel een geweldige aantrekkingskracht. Ja, we hebben een heel soort sjoggersvragen, want er binnen een soort vragen binnen. Maar één ding nog eventjes, want Azen dus Zwarte Sieverskroon bij Cambuur en Takam hier Ekke wonen in de Eredivisie. Nou, dan zit hij in taken haast op hier in Ljouwert. Ja, nou, er liggen nog wel wat dossiertjes die oplossen. Oh, echt? Het is never a dull moment. Nee, maar het is evengoed wel waar. Zonder dat dat nu staat totaal niet onder druk. Maar dat geldt voor de club. Dat geldt voor mij, maar met name voor de club. Dat je wel moet nadenken over de toekomst. En waar wil je nou naartoe? En hoe moet die leiding eruit zien? Of dat nou directie is of technisch directie of trainer. We moeten daar wel naar durven kijken als club. Dat is denk ik ook een rol die uiteindelijk bij de toezichthoudende organen ligt. Van ja, we hebben iets fenomenaals gepresteerd als club met organisatie, met supporters, met sponsoren. Daar komt nu wel een volgende fase aan de komende jaren. Waar gaan we met de club naartoe en hoe gaan we dat invullen? En was er dan bijwezen? Precies, en in welke rol, ja of nee. En dat geldt niet alleen voor mij, maar dat geldt ook voor Lars, dat geldt voor Henk, dat geldt voor Harry. Ja, zo moeten we. Zie, Gerald heeft in een eerder stadium al wat andere keuzes gemaakt. Maar goed, die horen mensen, die ben je nou al in net. Doos zit je nou aan tafel en precies. Nee, maar daarom zeg ik het ook. Daar moeten we wel naar kijken, want ik moet daar voor mezelf naar kijken, zonder daar een direct antwoord op te hebben. Maar ik vind dat de club daar ook naar moet kijken. En ik zit er zo lang. Je kan ook niet zomaar zeggen, nou, ik ben weg, succes ermee. Ik vind dat je als leider van de club ook daar een rol in hebt om te kijken, hoe ga je nou de toekomst met elkaar vormgeven. Maar hoe pak een B2 hier, West-Josto die zelf dan? Geen flauw idee. Maar hier nog bij Cambuur toch? Want Pieter Kooi, het eerste, daar stoot in ieder geval nog 4-4. Precies, ik heb het ook niet over morgen, maar ik vind wel dat het moment aankomt dat we daar met elkaar over moeten nadenken. Van waar gaat nou die club naartoe? Er staat een geweldig stadion. We zullen gaan promoveren vroeg of laat met deze club. En dan? Wat is dan de ambitie? Intern was geroepen, ja, eigenlijk moet je toegroeien naar. Jij hebt het over Europees voetbal, maar dat geldt voor Cambuur ook. Ik zeg niet dat je dat haalt binnen nu 3 jaar, maar daar moet je eigenlijk de lat naar leggen. Je hebt een stadion wat daarvoor geschikt is. Nou, dan moet je daar ook naar gaan denken. Met hele realistische gedachten, geen gekke dingen doen. Maar uiteindelijk moet je wel, en daar heb je ook mensen voor nodig die dat vorm gaan geven. Maar nog even een paar stappen terug, want jullie hebben natuurlijk wel, je zit wel in de financiële shit, om het maar zo te zeggen. Hè? Negatief eigen veel kortlopende, langlopende schulden. Hoe ga je dat oplossen?
Ja, daar zijn we elke dag mee bezig. Eén, we hebben het nu afgebouwd, dus het verdienmodel is nu gestart. Dus elke dag groeit die omzet van de club. Die gaat naar een niveau toegroeien waarin je je lasten in redelijke wijs moet kunnen betalen. Maar om daar wat meer ruimte in te gaan creëren, zullen we moeten gaan, wel bekende toverwoord, gaan herfinancieren. En dat doe je 1 op korte termijn. En 2 op lange termijn. Een korte termijn is het aantrekken van gelden waar je direct over kan beschikken. Dat kan je aanwenden om te gaan aflossen. Kan je aanwenden om te gaan investeren in de jeugd. Dat heeft geloond de afgelopen jaar of in de eerste selectie. En dat is iets wat het komende half jaar op stapel staat. Lange termijn, daar zijn andere mensen op dit moment over aan het nadenken. Ook vanuit onze aandeelhouder, de stichting, waar de aandelen van Cambuur geborgd zijn. Hoe kunnen we dit nu in de markt gaan zetten door ander kapitaal aan te gaan trekken. Waarmee je uiteindelijk 1, schulden kan aflossen. Kijk eens naar wat er allemaal bij Pieter staat. Of bij de gemeente. De gemeente zal er ook opnieuw bij betrokken worden. Ja, daar kan ik niet zo een antwoord op geven. Maar daar wordt op dit moment door een Maar heel je bent al aantal... Jelly het wanden mij herfinancieren. In juni kwam dat herfinancieringsplan. Ja. Hoe kan het dat er nou nog geen stappen zet binnen op dat gebied? Of nou ja, die het voor u net zichtbaar binnen. Laat ik het zo zeggen. Nee, dat is het denk ik vooral. Die zijn niet zichtbaar. Het is ook niet eenvoudig, hè, want we zaten eigenlijk nog volop in een proces van afbouw. Eigenlijk nog steeds, niet meer zichtbaar, maar er gebeuren nog steeds dingen in het stadion die nog met afbouw te maken hebben. Dan zijn er echt al wel flinke stappen gezet. Maar die liggen niet allemaal, er liggen wel veel dingen op straat bij Cambuur, maar dit ligt dan niet op straat. Dit dan even net. Nee. Sjosto die zelfs ooit nog op termijn bij een orenclub, bij een oren BVO werkje in Nederland? Ik kan me dat op dit moment moeilijk voorstellen. Ik heb ook best wel wat mogelijkheden gehad, maar die zijn voor mij heel simpel van tafel gegaan, dat het bij lange na niet haalt bij wat ik bij Cambuur heb en aan het doen ben. Dus op dit moment is daar in mijn hoofd geen ruimte voor. Maar je moet het nooit uitsluiten. Maar op dit moment, dat zie ik dat nog niet zomaar gebeuren. Oké. Dan lees je hier 2 kaartjes op tafel, Andor. Kaartjes van de thuiswedstrijd Cambuur, Chin, MVV. En daar je hebt natuurlijk een prijsvraag bij. Zeker. En Doe heeft een vraag betocht, hoop ik. Ik heb mijn best die in. Deze wedstrijd, die wordt onkomende vreed spelen. Krakertje. Dus, krakertje, MVV. Dus meestal moeten vlug insturen, want de post, maar deze dagen, het is druk, kriskaarten. Dus stuur vlug je antwoord in. Dat kun je naar sport@omroepfriesland.nl, mijn adres, zonder telefoonnummer, want Arjen belt het net. We zien je het antwoord op de vraag die als volgt is. Oh. Aronne Simmer zocht Cambuur een assistent-trainer. Mij het papierke coach betaald voetbal. Uiteindelijk was dat Edwin de Graaf. Maar Cambuur spruts ek mij een oren. Oud Cambuur-speler die uiteindelijk trainer worden is van MVV. Waar is dat? Zeker. Nou, Maatje, Sport@omroepfriesland.nl. volgens mij is dat een maatje van Bram Marbus. Ja, is dat zo? Ja, volgens mij al. Oké. Ik heb ooit nog eens een keer in de sauna bij... nou goed, lang Allebei verhaal. goed kapsel, hè? Wat zeg je? Allebei goed kapsel. Allebei goed kapsel, vooral niet die het. Een joggersvraag, Jongens, jongens. was in een sauna zitten bij Ja, Peter bij van den Peter, dat wat je dus net zei. Oh. Ja, Langlien, hè? Doet hij nog voetballen. Jongens, een joggersvraag. Mark Boersma uit Jeensum, die maakt een kanttekening bij het nieuwe stadion. Hij zei het wel van, ja dat mag hè. Hij zei het wel, het is wel een heel mooi stadion. Maar stel nou dat Cambuur in de toekomst een stabiele eredivisieploeg wordt. Zit je dan het samen weer on je maximum qua aantal taskogers? Want er zijn eigenlijk geen uitbreidingsmogelijkheden. Hij vindt dus eigenlijk kwart zijn de stap van 10.000 in het oude stadion naar 15.000 taskogers in het nieuwe stadion een te lietse stap. Ja, nou daarmee, één ding is al niet helemaal correct, want er zijn best wel wat uitbreidingsmogelijkheden. Alleen ja, Wat dan, de hoeken bijvoorbeeld? Nou, de hoeken niet zozeer, dat zou ook nog kunnen, maar commercieel zijn er echt nog wel uitbreidingsmogelijkheden. De verdieping waar jullie verpozen als media, daar liggen nog wat ruimtes. En je kunt er nog stoeltjes erbij bouwen, ook op de hoofdtribune toch? Ja, de stoeltjes staan vrij comfortabel uit elkaar. Daar kunnen met één eenvoudige ingreep al 300 plekken bijgezet worden. Maar goed, de club is natuurlijk doorgerekend op een soort potentieelanalyse. Wie is Cambuur? Hoe groot is het achterland? Hoe groot is het commerciële achterland? Hoe groot is het richting mensen die geïnteresseerd zijn in voetbal en Cambuur? Nou, dan kom je uit op 15.000. Daarom hebben we gezegd, ja, dan gaan we niet voor 18.000 bouwen. Want dan zit je gewoon... Dus je kan op incidenteel succes heel groot maken. Heeft Groningen wel eens gedaan, heeft Vitesse gedaan. Dat hebben wij niet gedaan. Dus ja, dan kan dit de conclusie. Maar ik heb liever elke week vol zitten met 15.000. En dan eens kijken van, kunnen we nog hier en daar wat erbij, dan dat je straks zegt van, joh, we hebben elke week 2000 plekken vrij. Ja, er is nog een opvullende vraag van Pieter. Die zei van, is het echt een optie om op Noord u te verrijden door middel van steenplakken? Ja, dat kan. Alleen, we hebben natuurlijk een paar jaar geleden in Nijmegen dat debakel meegemaakt. Dat stadion deels instortte.
Betekent als je de stoelen weghaalt dat je moet overgaan op safe standing. Dat zijn die hekken waar nog wel stoeltjes aan vastzitten. Die kan je wel openklappen, maar kan je ook dichtzetten. En daar hoort alleen wel bij dat er mogelijk wat nieuwe normen aan het beton worden gehangen. Naar aanleiding van die NEC-zaak. Dat zijn de welbekende NEN-normen. Die zijn nog steeds niet aangepast, maar dan hoort daar gelijk wel weer een versteviging van je tribune bij. En daar hangt een prijskaartje aan. Ja, dat is op dit moment niet heel realistisch. Omdat, Even bellen met Pieter. Ja. Daar vinden ze wel mee bezig, maar echt verdubbeling van het steenvak misschien aanstelsel. Dus ja, ik weet het onderhand niet precies meer, maar die ben wel bezig om volgend seizoen. Ze zijn ook bezig, maar de seizoenkaarthouders rondom het steenvak. Dat is wel heel indrukwekkend. Dat is nou al een hele grote steentribune. Maar, Zeker. Ja. Oké, maar het kan me daardoor dan dondert het naar je stadion in. Nee, dat niet. Alleen je hebt te maken met normen waar je moet voldoen. En daarom hebben wij nu stoeltjes. En ik denk dat dat ooit gaat gebeuren. Alleen ik zie dat niet op hele korte termijn veranderen. Maar dan nu zie je nog wel eens dat die hoeken bovenin een beetje leeg zijn. Omdat die mensen allemaal tegen elkaar aan gaan staan. De tribune is uitverkocht. Ja. En dat ga je in feite wel oplossen met safe standing. Alleen nogmaals, daar hangt een prijskaartje aan. Ja, dat is op dit moment niet Maar wat is de capaciteit waar je hem naar taak kennen, had je hem dat willen? Stel, promotie, meer seizoenkaarten, meer sponsoring. Stwoltje Stichting Jimmy Kroon. Hoe volle kin het stadion nog groter worden? Nou, dat safe standing verhaal, daar moet ik een klein beetje gokken. Maar met de Westtribune erbij aanpassen en safe standing, dan denk ik dat je naar 16.500 kan of zo. Ja. Want Ronald heeft er ook een vraag over. Die vindt die lege plakken op West. Vindt die tenen krommend, zei er. Waarom kun je daar net creatiever mee omgaan? Big League's potentiële sponsoren een keer vergees meegaan litten. Nee, dat snap ik voor een gereduceerd bedrag. Ja. Nee, dat snap ik helemaal. Het is natuurlijk alleen dat stadion is een bepaald concept waarbij de Westtribune helemaal commercieel is. Een stukje spelers en familie van spelers en de rest allemaal sponsoren. Wij komen van het Cambuurplein af met, ik denk, knappe 900 zakelijke stoelen. Misschien iets meer, maar niet veel meer. En je gaat nu naar een Westtribune met 2400 stoelen. Dat kost gewoon tijd om dat te vullen. Vorig jaar was het leeg omdat het niet volle mocht. Hadden we 2/3 mocht vol, 1/3 moest leeg blijven vanwege allerlei vluchtdeuren die geblokkeerd waren. Nu mag het helemaal vol. Tegen Den Haag was het helemaal uitverkocht. Dus dat is een geweldig signaal dat het op dit niveau in de Keukenkampioen-divisie een wedstrijd uitverkocht kan zijn. Alleen het kost gewoon tijd om die stoelen, om die sponsoren aan te trekken. En elke week komen er mensen bij. Elke wedstrijd hebben we nu arrangementen. Dus je ziet het ook steeds voller worden. Ja, dan is het... Je kan niet zo het concept omver trekken. Want ik las wel ergens, iemand zei, kun je geen trappetje tegen de Noordtribune aanzetten en laat dan even mensen via een trappetje. Ja, daar vindt natuurlijk iedereen wat van. Je hebt met veiligheid te maken, je hebt met vluchtwegen te maken. Dat kan gewoon niet. Dus we moeten gewoon heel hard werken om die Westtribune gewoon vol te krijgen. En nogmaals, tegen Den Haag zat die vol. Dus dat vond ik een geweldig signaal. Dat gaat dus de komende tijden gewoon gebeuren. Mag ik ook een... Tuurlijk, hij is ook ook vooral op Oost. Ik denk misschien ook wel op... de Noord- en Zuidtribune, een relingje, zodat je even vast kunt houden. Want mensen flikkeren allemaal naar beneden. Nou, dat is natuurlijk wel een bekend fenomeen. Ja. En dan klinkt het heel simpel van zet daar even een relingje neer. Maar ook dat heeft gelijk wel weer gevolgen voor zichtlijnen en vluchtwegen. Dus dat zul je moeten uitrekenen. Wat kan wel, wat kan niet. En dat soort dingen zijn wel onder de aandacht. Alleen die heb je niet zomaar opgelost. Het gaat overigens ook al best wel een stuk beter. Maar ik begrijp helemaal de wens om daar ooit een keer wat aan te doen. Alleen het klinkt wat eenvoudiger dan dat het in de praktijk is. Ja, ik had nog wel een kritische vraag van Ramon. En Ramon die zei van, kan een algemeen directeur wel zitten blijven naar zo'n dramatische financiële situatie? Nou, dan moet je ten eerste denk ik de vraag stellen of er iets goed of in dit geval fout gegaan is. En als het fout gegaan is, dan heb je denk ik een vraag van, joh, moeten de mensen die dat gedaan hebben daar een vervolg aan geven? Maar zo beoordeel ik het niet, want we hebben een stadion gebouwd met een groep mensen, met directie, met wat toezichthoudende organen, met financiers. Daar hebben we allemaal ja tegen gezegd. Daar zitten ook absoluut tegenvallers bij. Dat kan bijna niet. Hè. Ga eens een pand van 70 miljoen bouwen. Ja, budgetoverschrijding is er altijd. Dat hebben we gelukkig nog heel beperkt gehouden. Alleen, het doet ons wel direct pijn. Dus ja, ik vind dat geen thema. Ik ga er overigens ook niet over. Het gaat dan over mijn positie. Maar ik vind niet dat er iets fout gegaan is. Ik vind dat we met z'n allen een afslag genomen hebben. En... Maar hoe kan het dan, net dat er iets fout gegaan is, maar hoe kan het dan dat Pieter Kooijen wel deerskrokken is over het feit dat er zo'n volle overschrijding is? Dat heeft een andere aanleiding. Omdat we komen van Cambuurplein naar Kooistadion. Wij zijn ook een organisatie in ontwikkeling en in transitie. En daar hoeven we niet omheen te lopen. Daar zijn natuurlijk
daar is niet alles vlekkeloos verlopen. In de zin, we zijn niet op alle onderdelen continu in controle geweest. En daar zijn we natuurlijk nu enorm aan het ontwikkelen met nieuwe mensen erbij. Om te zorgen dat wij elke maand precies weten waar we staan. Daar heeft het wel wat aan ontbroken. Dat is ook niet, dat is ook niet excuses verzinnen, maar dat had beter gemoeten. Maar het is niet heel raar dat het gebeurd is. Eigenlijk alle afdelingen bij de club zijn op dit moment aan het ontwikkelen. Er zijn nieuwe mensen bij, een commercieel directeur erbij. De financiële afdeling wordt nu opnieuw ingericht. Om gewoon meer grip te krijgen. We zijn een club van zonder schulden en zonder bezittingen. Zijn we naar een club gegaan met een enorme schuldenberg, maar met enorme bezittingen. Er is 40 miljoen door de club gelopen afgelopen jaar. Dat is totaal anders dan dat het was. En daar hebben we niet altijd de volledige grip op gehad. Dus dan komen er een aantal momenten waarop je even een schrikmoment hebt van, hey, potverdorie, dit valt niet mee. Maar ik is wel die een vraagteken zetten bij de rol van de Rier van commissarissen natuurlijk. Want dat is het orgaan wat Tafersjoch had. Dat had er dus echt net goed genoeg boppen op zitten. Want die had dit echt gebeuren litten. Ja. Die had echt net ingrepen. Dat is in eerste instantie een taak van de directie, van ons. En we hebben heel veel dingen opgepakt. En er zijn een aantal dingen zijn ons wel overkomen. Dat klopt. Dat had de cijfers niet anders gemaakt. Alleen dan had je wel wat eerder in het traject dat geweten. Daarom zei ik ook helemaal in het begin. Ik hoop dat we daar zo snel mogelijk nu van af zijn. En ik heb dat vertrouwen ook wel. Want we hebben nu een aantal mensen erbij gehaald. Die er hopelijk snel voor gaan zorgen dat we ook die grip en die controle goed in handen hebben. Ja. Even een bruggetje. Nou is Kia Visser nog interviewd. Ja, ik denk vorige week ik interview hem. Kwam met Willem II. De vorige keer maakte hij dat doelpunt. Tjim Willem II. Ze hebben jaren zijn eerste man bij Cambuur hoe dat bevallen is. Ja, en eigenlijk voordat het interview begint, hij gaat voor die camera staan. En hij zei, ja, leuk die podcast voor jullie. Ik kijk elke week, maar ik wil een keer langskomen. Nou ja, en toen gebeurde dit. Ik kijk er elke maandag naar. Dus dan zou ik toch, als kleine fan, zou ik toch wel een keer aan willen sluiten bij de sportcast. Ja, lijkt me. Ja, daar hast van tevoren uitsprut zijn 15 doelpunten. Dat is een doel, maar eigenlijk in de sportcast zitten is een groter doel. Nou ja, ik denk 15 goals is niet heel realistisch meer. Maar in de sportcast komen dat is wel realistischer dan 15 goals maken. Ja, zeker. Ja. Nou, maar we dat een keer regelen, toch? Maar ja, hij wil werk Cambuurgast. Leven we dit volgend jaar dan. Even een wachtje. Ja. Maar 15 goals, dat is net meer realistisch. Hij heeft nou zijn 5 en promoveren. Oké, de Kian Visser van Heerenveen, dat is Mauricio van Axel Dongen. Die hier ik Arun Vreed voor de camera. En hij is natuurlijk heel lang geblesseerd. Maar zeer vol... Ja, goed. Zeer bravoer? Bravoer, dat zocht ik. Mooi matje. Mauricio van Axel Dongen. Ja, zodra ik er sta, dan gaat gewoon heel Nederland weten wat ik kan brengen. Want jij barst van het zelfvertrouwen zo te horen. Ja, zeker. Dat is iets wat je niet moet verliezen in jezelf. Want, anders gaat het helemaal niet goed. Dus zelfvertrouwen heb ik altijd. Ja, maar dan linksbuiten bij Heerenveen, die moet pak een beet. Hoeveel goals maken per seizoen? Per seizoen. Het ligt eigenlijk aan wat voor soort type speler je bent. Maar als ik praat over mezelf, dan moet je wel minimaal 10 erin liggen, zeg maar. Ik richt me zeker op het tweede seizoen zelf. En ik beloof jullie dat dan iedereen gaat zien wie ik ben. Ja, maar dan moeten er dus nog in ieder geval 5 bij komen dan. 5 doelpunten. We doen er 10. Komt goed. In 1 helft. Komt goed, we gaan het regelen. Denk je dat het realistisch is, Rolf? Zie je doelpunten in de tweede seizoenshelft van Mauricio van Axel Dongen? Het is wel heel veel, maar volgens Robin Veldman zit hij wel qua niveau absoluut aan de bovenkant van de selectie, zoals Robin Veldman had zei. Dus dat belooft wel wat. Ja, nog wat grappigs trouwens, want in het ramp van Kriest kregen alle spelers van Heerenveen een mystery shirt. Ben je hem daarmee bekend, mooi? Dan krijg je dus een mystery shirt, dan weet je net wat voor club het is. En het is wel grappig, want de ene speler wie dus heel blied met het shirt, wat er kregen hier, en oor wie heel erg teleurstelt. Oliver Brouwer, wie bijvoorbeeld heel blied. Die het shirt van Vasco da Gama. Dat is echt zo'n klassiek shirt. Zwart, maar een witte kraag. Ringo Meerveld, hier Deportivo La Coruña. Luc Brouwers roemde de hele midje, vrete midje, in het uitshirt van Manchester City. Bos vooruit, Luc Brouwers, Manchester City. Maar één speler wie heel bot teleurstelt. Nou, je weet het net, hè? Dylan Vente. Oh. Wist je waarom? Die hier het shirt kregen van Hibernian. Zijn oude club. Met net een hele goede herinneringen aan hier. Dus die was chagrijnig. Die was echt heel chagrijnig. Goede ruilen? Nee, ik kon net gewoon net met Oliver Brouwer, want die echt heel blij met Vasco da Gama. Waar is je dan speelt Heerenveen voor de bekertje in Feyenoord? Feyenoord leidt uit Europa, zit nog een punt achter op PSV. Verliest de klassieker van Ajax. Heerenveen is favoriet. Nou, het is wel lekker dat Valente misschien dat maar dat, hè? Die voel blesseert uit. Nieuwkoop ik nog. Dus dat zou wel een slok op een borrel schelen natuurlijk, vooral als Valente dat maar dat. En een beetje hopen dat
Van Persie een beetje quick boys-achtige tafereel tapast. Als Van de keeper. Vlien hier bij onder oren. Bijloop. Keeper wisselen in zijn wedstrijd. Had hij dan een keer hebben Feyenoord trouwens? Nee, Dus ik is zou toch wel dat wat Klaverboer opwarming? bij Heerenveen op doel zit. Ja. Ja? Ja. Nou, dat dacht ik. Want hij had altijd zo van, ik wil maar mijn sterkste opstelling. Ja. Maar Arun Vreed zei hij voor het eerst van... Nou, ik mag nog even Sjenhoed, Klaverboer uit de wedstrijd komt bij Sparta. En Noordin Bakker klopt echt op de door. Dus dan zou het Noordin Bakker worden. En dat betekent dus dat Noordin Bakker het waar de doelman is en geen Andries Noppert. Nou, hij stelde het vorige keer Klaverboer op, omdat hij minuten matchen moest in die beker en zo. Dat weer toen de redenering. Maar Het zou wel gek wezen, want de paar weken geleden zei Veldman nog compleet het zijn gestelde. Dat die Beker hartstikke serieus nemen. Spelen altijd maar de sterkste 11. Klaverboer keept. Punt. Ja, Dat ik heb- vond het ook opmerkelijk. Ja. Maar nou liet er echt de romte ja, van hij had eventueel er Noordin altijd wel Bakker. een enige romte in lid. Ja, dus helemaal onrealistisch is zien Ja, opmerking. we hebben toen hier aan tafel ziet. Ja, Voor best mij elftal wel. boeten Ja. uitsturing hebben we er nog een skof toe aan. En toen wie die heel duidelijk. Maar goed. Het beste elftal wel, dat wel. Ja, zeker. Dat is hoe Klaverboer spelen matten, dat Ja. klopt. Ja. Ja, nou, ik denk toch echt dat Noordin Bakker misschien wel eens zijn debuutmatje kind van Heerenveen. Hoe komt het eigenlijk bij het trainingscomplex van Cambuur? Want ik heb begrepen, je hem kind op steun dat hij eens trainen. Nou ja, wij kunnen wel trainen, maar we hebben op dit moment keuze gemaakt om in ieder geval tot en met de winterstop op kunstgras te trainen. Dat doen we bij Frisia. Ja, die kunstgrasvelden zijn op zaterdagmorgen allemaal bezet. Dus dat is niet zo eenvoudig, maar we kunnen best naar Leeuwardia of naar Nikator. Maar dat is allemaal natuurlijk niet top. Je wil ook niet te veel wisselen van ondergrond. Maar hier moet duidelijk wat gebeuren. We zijn, iedereen weet het wel, druk bezig met een ontwikkeling bij LAC Frisia. Daar zijn we onderdeel van een ontwikkeling. Dus niet alleen Cambuur, maar daar gaat een hele gebiedsontwikkeling plaatsvinden. En ik verwacht eerlijk gezegd in Q1, kwartaal 1 van 2026, daar wel meer duidelijkheid over. Daar zijn wij niet helemaal zelf aan de pen, zeg maar. Dat is een ontwikkelaar die ermee bezig is. Maar er zit wel druk op de ketel, ja. Want we hebben wel ambitie om daar ergens, start nieuwe seizoen, ergens te kunnen gaan trainen. Maar Ja. hoe, tot die periode, hoe zul je hem dat dan op de sneu en dwan? Want je hem speel je altijd op vreed, sneu en uitlooptraining. Maar Dynam is inderdaad net beschikbaar, Frisia is net Nou, Dynam is wel beschikbaar, maar dat veld dat sparen we nu. En nu maken we de keus voor kunstgras. En dan wil je niet de ene dag op kunstgras, de andere week op gras. Maar dat kan natuurlijk wel. Dus dat gaat zich ook wel weer oplossen. Maar niet structureel. Dus daar moeten we naar het complex toe. En dat is wel iets wat, als je zo'n stadion bouwt en je wilt doorgroeien als club, dan hoort er ook een goede trainingsaccommodatie bij. Nou, dat kunnen we niet alleen. Dus daar maken we onderdeel uit van een totaalontwikkeling. En nogmaals, daar zit wel echt wel beweging in. Dus ik verwacht daar start 2026 wel wat helderheid over. En tot die tijd is het Frisia nu kunstgras en Dynam natuurgras. En dat is eigenlijk een prima combinatie. Alleen ja, als er zoveel water valt als de afgelopen periode, ja, heb je wel even een uitdaging met je natuurgras. Ja, maar het wordt een prachtig trainingscomplex. Dat wordt een prachtig trainingscomplex, ja. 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 Goed. Jongens, we binden rond de overdenkingen. Want er zitten er alweer op, jongens. Mag ik nog Oer een in, hè? vraag stellen? Natuurlijk. Hij hem ook al zicht op wat er bij ADO thuis, Ja. hoe dat gien is. Hij hem daar al meestal voor voen, Ja. bestraft, pak. Nou, bestraft, dat doen we niet zelf. Hè. We hebben een gedragscommissie samengesteld uit allerlei figuren die daar in plaatsnemen. En die gaan die zaak beoordelen en daar uiteindelijk een straf aan koppelen of doorsturen naar de KNVB als dat dusdanig zwaar is. Dat proces is in volle gang. Er heeft in de eerste sessie plaatsgevonden en ik meen voor de kerst dus deze week nog één. En daar komen eigenlijk al die mensen die vanuit Cambuur zich hebben misdragen, komen voor die commissie. En daar zal uiteindelijk een strafmaat aan gehangen worden. Om hoeveel man je het? Hast een idee? Ik denk iets meer dan 10 mensen. En dat gaat natuurlijk vooral om mensen die ook op het veld gestaan hebben. Ja. Dat is natuurlijk het meest zichtbare. Zie je, de aanleiding was natuurlijk Den Haag en daar werd door ons op gereageerd. Alleen die reactie die slaat natuurlijk door op het moment dat jij op het speelveld komt. Dat is gewoon onmogelijk. En daar kom je ook niet meer weg. Daar moet je ook niet meer weg kunnen komen. Dus die mensen die van Noord naar Oost gaan binnen, daar aan de Nou, zijkant, die worden in principe net bestraft. Nou, maar degene die echt oer de boarding klom binnen, vaart het uit vaak. Nou, je moet wel een aanwijsbaar verhaal hebben. Maar goed, alle beelden zijn er. En je oercamera's van Kooi. Ja, nee, niet van kooi, maar wel goede camera's. Ja, dat kan je prima in beeld brengen. Ja, dan moet je dat gewoon zien. Je krijgt een brief van de aanklager, die krijgt Den Haag uiteraard, die krijgen wij ook. Daarin geef je aan wat er allemaal gebeurd is. En wat je voor de wedstrijd gedaan hebt, wat je tijdens de wedstrijd gedaan hebt en wat je vooral na afloop doet. Het ADO dan ik al een brief kregen. 100%, ja zeker. Ja. Die krijgt hetzelfde traject. Ja, daar zal ook ongetwijfeld een vervolg op komen. Die hebben natuurlijk zelf al beslissingen genomen door in ieder geval dit kalenderjaar geen uitsupporters meer mee te nemen. Dus die hebben zelf al een stap naar voren gezet. Die hadden daarvoor al het hele situatie bij Den Bosch uitgehad. Dus die hadden al eenzelfde traject gehad. Nou ja,
Vervelend, maar ja, als je daarbij betrokken bent en je hebt dat gedrag vertoond, ja, dan moet je ook maar voor de Moet je op de gevolgen bladen staan. zitten. Hadden jullie zo is genoeg het. beveiliging op dat moment in het stadion? Ja. Hoeveel was dat? Nou, we hebben ruim stewards en een beveiligingsorganisatie. En buiten was natuurlijk de politie. En dat maakte het ook een beetje troebel. Want er kwamen opmerkingen van, ja, waarom gebeurt dat op dit? Maar er waren op een moment zoveel brandhaarden. Met name niet in het zicht. Dus buiten in de corridor bij het uitvak, waar alle aandacht op was, omdat Den Haag supporters probeerden uit te breken. Ja, daar kan je niet alles op dat moment in de klauwen hebben. Dus daarom was er binnen even wat minder aandacht, want buiten was gewoon het grootste probleem. Nou, daarna werd het gelukkig vrij snel rustig. Ja, dat zijn wel situaties die stevig geëvalueerd worden en ook weer vervolgacties opgezet worden van hoe gaan we dit nu, zonder dat het nou elke week gebeurt, maar hoe ga je dit nou in de toekomst voorkomen, het zij beter... Maar je haalt alleen nog een beveiligingsbedrijf op Noord, hè? De oren, dat ben stewards. Nee, maar je hebt een flexteam, je hebt stewards, je hebt beveiligers. Ja, stewards ben in principe maar flexteam- vrijwilligers, geen Ja, maar professioneel flexteam kan beveiligingsbedrijf. overal naartoe, hè. Die beweegt door het hele stadion. Ja, daar zijn gewoon normen voor, daar zitten we dik boven. Dus we hebben een prima organisatie. Alleen, ja, op het moment dat er zoiets gebeurt en binnen in het stadion, en dan gaan mensen naar buiten en daar gebeurt van alles, dan heb je wel een hoop brandhaartjes te blussen. In combinatie met politie, want die doet buiten zijn werk. Ja, daarom duurt het ook zo lang voordat het allemaal weer opgestart kan worden. Heel vervelend. En dat moeten we de volgende keer zien te voorkomen. Goed, we beginnen de overdenkingen, jongens. En de eerste is van Roelof. Roelof, een shirtje van Vasco da Gama of een shirtje van Boca Juniors? Oh, dan natuurlijk Boca. Boca, ja. Best wel, toch? Zeker. Andor, Excelsior Maassluis of Ajax? Het keert eigenlijk het rode effect natuurlijk. Excelsior Maassluis. Mooi shirt. En de laatste is dan Deze van is- Art. Art, wat is die wensk van 2026? Promotie naar de Eredivisie of het scrowen van zwarte cijfers? Promotie naar de Eredivisie. Ja, goed zo. Tegen dank dat is de wierdest, Art. gedaan. Wat hartstikke leuk dat is de wierdest. Ik hoop ook dat het leuk vond, Roelof. Ja, ik vond het wel leuk. Oké, Ja, goed. wist Na je weekend, nee, niet nog Ja, een keer. ja, nee. Na je weekend ben we er weer. Dan graag gewoon dan. staat Wees die gevreesd, je shit had weer natuurlijk overheen. hoor. Ja, ik heb hier Krijgen we weer een Jereveen-gast? hyperlijke sollicitatie hoor, voor een gast. Ja? Ik wil wat zeggen. We gaan ondertussen niet in voelen. Ja? Ja. Nee, van Nijwieken. Ja, van Nijwieken. Ja, Erwin Seinstra toch? Hey, dat zouden ze toch net zeggen. Maar dat klopt, ja. Even Oh, ik dacht, ja. Ja. oké. Nijwieken hebben dus internationaal assistent scheidsrechter. internationaal. Hij had Oski naam, Oude Wieken. Erwin Seinstra dus Nijwieken te gast in de podcast. Ik zou zeggen, graag ont Nijwieken. Dag.